Nou, er zijn een heel soort foto's die heel mooi binnen natuurlijk. Wat maar alle keer oude herinneringen en alles. Maar deze die springt eruit. Omdat dit, ja, hier heb je emotie bij. Dit is, als ik het goed heb, is het eerste kampioenschap maar de Snetse Pannen 1994. Ja, en dat weer geweldig natuurlijk. Douwe die is 89 schipper geworden. Nou, dan ging je ervoor marginaal, maar de Pietersma's, maar de Vissers, maar alle mensen die er op die foto stonden. Dat team is toen volgens mij, ik ga het net verhoren, die eerste size hier. En dan denk je van, stel je voor dat wij willen kampioen worden, dat ik nog eens lukt. En toen wie het Safir. Toen winnen we kampioen. Dus ja, en dan eigenlijk als soorten van broekjes, want dat winnen we toen nog natuurlijk. Maar die ploeg. En dat winnen alle Silas. Gerard, Jeroen, Alfred, de Pietersma's, Albert. Ik dan, Douwe, ben eigenlijk alle keer de skipper geweest. Dus er zitten een heel soort skippers ik op. De passie weer er absoluut. Het zou vaak, weet je, het kampioen automees en zeker toen het. Het leuke is, het mooie is, en dat is ik het SKS goed zien. De families, die stopt die foto's just, die ben er nou eigenlijk nog steeds. Nou, als het de zwagers just, de Brouwers, de Pietersma's, nou, zie je het maar uit. Die ben er nou nog steeds, er zijn alleen nog wat jongere versies, maar de jongere versies, zoals ik, die toen nog een broekje weer, ja, dat wordt nou ik al haast weer tijd om op te houden, zeg maar. Maar zeg je het, hè?